Fawa Kamimati, welkom bij Leri Sranang. In deze video gaan we zinnen leren. Ik zeg eerst de zin in het Sranang-Tongo en dan in het Nederlands. Abonneer op dit kanaal en geef deze video een duim omhoog. Laten we meteen beginnen. Aboy echari den dosu. Aboy echari den dosu. De jongen draagt de dozen. Aboy, de jongen. Chari is dragen. Den dosu, de dozen. Aboy echari den dosu. Alapching egona skoro. Alapching egona skoro. Alle kinderen gaan naar school. Alla, alle. Ching, kinderen. Egona skoro, gaan naar school. Alapching egona skoro. Abatra de ondro atafra. Abatra de ondro atafra. De fles is onder de tafel. Abatra, de fles. De is zijn, maar in deze zin is. Ondro is onder. Atafra is de tafel. Mi etang ja ini ajari. Mi etang ja ini ajari. Ik blijf hier in de tuin. Mi is ik. Tang is blijven. Ja is hier. Ini is in. Ajari de tuin. In de spreektaal zeggen we metang ja in ajari. Gi eng wang pisi. Gi eng wang pisi. Geef haar een stuk. Gi is geven. Eng is haar. Wang is één. Pisi is stuk. Gien wang pisi. Gien wang pisi. Misabi apasi. Misabi apasi. Ik ken de weg. Mi is ik. Sabi is kennen. A is de. Passi is weg. Misabi apasi. Je kan ook zeggen misap apasi. Mi abi wangfiri. Mi abi wangfiri. Ik heb een gevoel. Mi is ik. Abi is hebben. Wang is één. En firi is gevoel. Je kan ook zeggen mi ap wang firi. Mi ap wang firi. A no wani yere. A no wani yere. Hij wil niet horen. A is hij. No is niet. Wani is willen. Yere is horen. In de spreektaal zeggen we wan. Dus ano wan yere. Dus niet wani, maar ano wan yere. Misabi amang die ewaka na strati. Misabi amang die ewaka na strati. Ik ken de man die op straat loopt. Mi is ik. Sabi is kennen of weten. Amang is de man. Die is die. Waka is lopen. Nastrati is op straat. Mi oshiyu tamara. Mi oshiyu tamara. Ik zie je morgen. Mi is ik. She is sie. You is je. Tamara is morgen. In spreektaal zeggen we mo shiyu tamara. Mo shiyu tamara. Aksi wang trasma. Aksi wang trasma. Vraag het aan iemand anders. Actie is vragen. Sma is een persoon of mens. Tra is anders. Een andere. Dus dat vertaalt naar vraag het aan iemand anders. Aoto kring. Aoto kring. De auto is schoon. A is de. Auto is auto. Kring is schoon. Het woordje is hoef je niet te vertalen. Het kan wel. Dan zeggen we de. Aoto de kring. San e pasa ja. San e pasa ja. Wat gebeurt hier? Of wat gebeurt er hier? Zo kan je het ook vertalen. San is wat. Pasa is gebeuren. Ja is hier. San e pasa ja. San pasa ja. Adresi e yepi you. Adresi e yepi you. Het medicijn maakt je beter. Adresi is het medicijn. Yepi is helpen, maar ook beter maken in deze context. En you is je. Adresi e yep you kan je ook zeggen. Mi etaki odi ki alasma.
Mi etaki odi gi alasma. Mi is ik. Taki odi is groeten. Alasma is iedereen. In de spreektaal zeggen we ook metak odi gi alasma. Metak odi gi alasma. Amang kisi mankeri. Amang kisi mankeri. De man heeft een ongeluk gehad. Amang is de man. Kisi is krijgen. Mankeri is ongeluk. Dat vertaalt naar de man heeft een ongeluk gehad. Amang kis mankeri. Mishi wan tigri ini abusi. Mishi wan tigri ini abusi. Ik zag een tijger in het bos. Mishi is ik zie. In deze context ik zag. Wan tigri is een tijger. Ini is in. Abusi het bos. Arki-san amang etaki. Arki-san amang etaki. Luister naar wat de man zegt. Arki is luisteren. San is wat. Amang is de man. Taki is praten of zeggen. Arki-san amang etaki. Luister naar wat de man zegt. Mi ewaka te minomang moro. Mi ewaka te minomang moro. Ik loop totdat ik niet meer kan. Mi ewaka is ik loop. Te is totdat. Minomang moro vertaalt naar ik kan niet meer. Mewaka te minomang moro. You abi denk papira? You abi denk papira. Heb je de papieren? You is je. Abi is hebben. Denk papira is de papieren. You ab denk papira zeggen we ook in de spreektaal. Dus niet abi, maar ab, afgekort. Miwani wan tra wagi. Miwani wan tra wagi. Ik wil een andere auto. Mi is ik. Wani is willen. Wan tra is een andere. Wagi is auto. Als je de taal spreekt, kan je ook zeggen mi wan in plaats van mi wani. Mi wan wang tra wagi. Mi no abi money. Mi no abi money. Ik heb geen geld. Mi is ik. No is geen. Abi is hebben. Money is geld. We zeggen ook mino ab money. In plaats van abi zeggen we dus ab. Mino ab money. Arkibung te bigisma etaki. Arkibung te bigisma etaki. Arki is luisteren. Bung is goed. Te is als. Bigisma is ouderen. En taki is praten. Arkibung te bigisma etaki. Mi abiwang go to linga. Mi abiwang go to linga. Ik heb een gouden ring. Mi is ik. Abi is hebben. Wang is één. Go to is goud. Gouden. Linga is ring. Mi abwang go to linga. Dat zeggen we ook in de spreektaal. Dan maken we van abi ab. Mi lobby you. Mi lobby you. Ik hou van jou. Mi is ik. Lobby is houden van. You is jou. In de spreektaal zeggen we ook mi lob you. In plaats van lobby kan je het afkorten naar lob. Mi lob you. Pe you ego. Pe you ego. Waar ga je heen? Pe is waar. You is je. Go is heen gaan. Gaan. We zeggen in de spreektaal ook pe ye go. Pe go. Pe ye go. San you etaki. San you etaki. Wat zeg je? San is wat. You is je. Taki is zeggen, praten, vertellen. We zeggen ook in de spreektaal san yetaki. San yetaki. San yetaki. Mi ewaka go navroko. Mi ewaka go navroko. Ik loop naar werk. Mi is ik. Waka is lopen. Go is gaan. Na is naar. Werk. Mi ewaka go navroko. Mi eshi wang dagu. Mi eshi wang dagu. Ik zie een hond. Mi is ik. Shi is zien. Wang is één. Dagu is hond. We zeggen ook me shi. Me shi wang dagu. Mi etang ja fu wang pisting.
Mi etang ja fuwang pisting. Mi is ik. Tang is blijven. Ja is hier. Fu is voor. Wang is 1. Pisting is een tijdje. Mi etang ja fuwang pisting. Mi no wani moro. Mi no wani moro. Ik wil niet meer. Mi is ik. No is niet. Wani is willen. Moro is meer. We zeggen in de spreektaal ook mi no wan moro. Mi no wan moro. Mi ego na foto. Mi ego na foto. Ik ga naar de stad. Mi is ik. Go is gaan. Na is naar. De stad is foto. Mego kan je ook zeggen. Mego na foto. Je bent goed bezig. Blijf zo doorgaan, want dan wordt het nog makkelijker. Bekijk deze video ook. Hier ga je nog meer leren over Sranang Tongo.